is dit vandaag? Vandaag maken we een mooie video. Het poppetje gaat klimmen naar beneden. Helemaal naar boven. Kijk. Hij gaat even klimmen en rust wil. Oké, nu gaat hij echt klimmen. Zie je? Hij klimt echt. Hij gaat klimmen naar boven, maar dat is wel raar. Hij moet eigenlijk naar beneden klimmen. Oké, nu komt het echte. Wat doe je, poppetje? Oké, aan het eind doe ik iets leuk. Oké, hij klimt bijna naar boven bij het eind. Kijk, hij wil snel klimmen. Reflectie en taxi. Hij gaat naar boven en dan is het beneden. Dan lijkt het of. Dan gaat hij misschien naar beneden. Ik weet het niet. Oké, mensen. Like op het video. En gaat het wel. Als je deze leuk vindt, laat het aan andere mensen zien. En dag mensen.